Bij mij aan tafel vanavond John Geraerts, politiechef van Venray. Hij werkt al lange tijd in Venray en weet dingen waar wij geen weet van hebben. Vanavond leer ik John beter kennen. John, dat is de bedoeling, dat ik jou vanavond beter ga leren kennen. Waarom ben je ooit politieagent geworden? Ja, dit is een beetje een cliché, maar het was ooit een jongensdroom. Ik wilde een spannend beroep en geen saaie kantoorbaan. En ik moet zeggen, gaandeweg heeft zich dat toch een beetje getransformeerd tot een vak met zingeving en echt iets voor de mensen kunnen betekenen. Maar de start was echt een spannend beroep. Een spannend beroep? Ja hoor. Ben je ook wel eens echt bang geweest? Ik ben niet zo heel bang aangelegd, maar ik heb wel eens spannende momenten gekend. Ja. Dat je denkt van nou is goed dat ik hier heel uit wegkom. Zowel in Den Haag waar ik ooit begonnen ben. De oude opnieuw rellen in de jaren 80, behoorlijk onder vuur gelegen, ook letterlijk onder vuur gelegen. Met stenen bekogeld. Ik heb zo'n beetje alles wel meegemaakt. Maar ook in Venray wel hachelijke momenten gekend. En wat is de meest ingrijpende situatie die je ooit hebt meegemaakt? Nou, dat is denk ik wel een onderzoek geweest. Ik heb jarenlang de recherche bijstandsteams gedaan als rechercheur. En zo heb ik in 1990 was dat, de Iris-zaak Remond gedraaid. Er zijn 2 Australische advocaten doodgeschoten. Omdat ze werden aangezien als Engelse militairen. En dat was in de tijd dat er een hoop problemen waren in Ierland, Noord-Ierland, tussen de katholieken en de protestanten. En daar heb ik toen een jaar aan gewerkt. En ik heb toen ook de verdachtes gehoord. En, ja, je hoort maar wat was het meest aangrijpende ja, in die nou, zaak, zeg maar? de beelden dat je daar, dat gebeurde s'avonds laat, ik werd gebeld. En dan was de bedoeling dat je dan heel snel dan ter plekke bent. Nou, ik was er ook binnen een uur vanuit Venray. En nou goed, daar zie je daar die lijken liggen. En dat zag er niet fraai uit. En ik heb wel heel wat dode mensen gezien in mijn carrière, maar dat was erg aangrijpend. Op die markt, het was avond, ja, het was heel apart in elk geval. Dat heeft me wel aangegrepen. Maar ook het onderzoek als zodanig zelf. Maar dat was een onderzoek met een behoorlijk politieke lading ook nog eens een keer. En heel bijzonder. Even hier naar Venray. Waar maak je je het meeste zorgen over, zeg maar, hier in ons eigen dorp, in Venray? Ja, nou vooral, dat is mijn stokpaardje ook een beetje. Ik ben ontzettend begaan met de jeugd. En overigens met de meeste jeugdigen in Venray gaat het uitstekend. Maar er is een groep jeugdigen waar het niet goed mee gaat. Die zeg maar echt verkeerde dingen doen, in de criminaliteit belanden. En nou, daar maak ik me best wel zorgen over. Want er was ooit, een paar jaar geleden, sprake van een criminele jeugdbende. Ja. Die blijkt er nu niet meer te zijn. Er is wel een bende of een groep jongeren die hinder veroorzaakt. Ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Waar bestaat die hinder dan uit? Nou, het is inderdaad de hinder dat, kijk, natuurlijk de jeugd mag of moet zelfs tegen het elastiek tikken, noem ik dat altijd. Hè. Jeugd moet gewoon opvoedgedrag vertonen. Maar er zijn ook jeugdigen, vooral van allochtone afkomst, die heel dankbaar zijn met het nieuwe coffeeshopbeleid. En die een gat in de markt hebben gevonden en die heel nadrukkelijk bezig zijn met het dealen in softdrugs, maar ook een stukje harddrugs. En dat is het gevolg van de zogenaamde wietpas? Onder andere, ja, dat zich dat nu nadrukkelijk op straat manifesteert. Dat is het direct gevolg van de wijziging in de opiumwet. Ja. Ja, want die wietpas, is dat eigenlijk niet het verleggen van het probleem van de ene locatie naar de andere locatie? Ja, vind ik wel. Het heeft ook zijn voordelen, moet ik zeggen. Maar met name aan de grote steden, dus dat je de toestroom van Duitsers en ja, zeg maar richting Weert van de Belgen, dat je dat terug kunt dringen. Maar hier in Venray heeft dat toch wel gezorgd voor wat meer straathandel en ook verplaatsing naar de wijken. Even een heel ander iets. We gaan het hebben over de persoon, John Geraerts. Wat doe je in de vrije tijd? Wat zijn je hobby's? Ja, ik heb toch wel de nodige hobby. Sport, maar dan met name tennis is al jaren mijn passie. Ik heb 40 jaar getennist, maar door wat knieproblemen heb ik daarmee moeten stoppen. Maar dat is echt niet dat ik zo goed was, maar dat vind ik een geweldige sport. Maar ook Formule 1 en wielrennen, dat zijn toch wel mijn sporten. Vroeger ook gejudo'd, maar dat is al lang geleden. En dus nu meer sport kijken naar allerlei dingen en dat vind ik hartstikke leuk. Dat is één van de hobby's. Ik heb veel meer hobby's, maar lezen doe ik heel graag. Muziek is mijn allergrootste hobby. En dan vroeger zelf muziek gemaakt, maar de laatste In een band? Of, ook ja, maar het mag verder helemaal geen naam hebben. Maar dat wil ik wel weten. Speel je een instrument? Was je zanger? Nee, zanger en maar ook orgel en een heel klein beetje gitaar. Maar dat is al heel lang geleden. Op dit moment treed je dus niet meer op? Nee, absoluut niet. Maar even over die muziek, want dat is jouw passie, hè? Ja, dat is meer dan een hobby. Ja, toch wel. Hoe uitzicht dat dan? Ja, dat ik wil elke dag muziek horen en ik hou vooral van gitaarmuziek en dan meer de Amerikaanse gitaarrock, maar ook de Engelse gitaarrock. En ik verzamel de meest vreemde cd's, dat wel de cd's die je in de plaatselijke zaak kunt kopen, dat vind ik nooit zo leuk. Maar ik probeer altijd bijzondere exemplaren te verkrijgen, dus als ik op vakantie ga naar het buitenland
waar dan ook ter wereld. Ja. Dan heb ik altijd een lijstje bij me met een aantal cd-titels. Nou, dat zijn 2 A4'tjes hoor. En dan geeft het mij een kick om dan waar dan ook een uniek exemplaar, een bepaalde cd te scoren die op dat lijstje staat. Klopt het zelfs dat als jij zo'n cd scoort, dat je vakantie, wat er ook gebeurt, dat die dan al geslaagd is? Ja, dus niet alleen dat, maar ik heb daar wel heel veel genoegdoening als ik dan ergens, waar dat dan ook is, om dan een cd te kunnen scoren, zoals ik dat dan noem. En wat is de cd waar je het meest trots op bent, waarvan je bijna weet dat niemand in Venray die heeft, Ja, maar jij wel? nou, dat zijn er toch wel, ik heb een paar hele oude Eagle cd's, maar ook ja, zeg maar wat Amerikaanse Nick Lowe, een hele speciale heb ik, en zo heb ik nog wel meer hele speciale cd's wel hoor, maar ik vind het heel leuk om dan gewoon, als je dan bijvoorbeeld in Kaapstad bent of in New York, om dan daar zo'n cd te scoren. Dat, ja, op de een of andere is dat een tik voor mij en ik vind het gewoon ontzettend leuk om dat te doen. Maar mijn vakantie bestaat uiteraard uit meer dingen dan alleen natuurlijk muziek kopen, want je kunt met de iPod kun je dan natuurlijk ook luisteren, ook tijdens vliegreizen. Geweldige uitvinding. Lezen, dat is ook zo'n hobby van je, hè? Ja, ik lees best wel veel. Ook daar heb je een beetje een vreemde gewoonte, begreep ik. Ja, nou, ik lees heel veel door elkaar. En natuurlijk ja, de dagelijkse ambtelijke stukken. Door elkaar, maar het gaat nu even over de boeken die je leest. Ja. Klopt het dat je soms wel 4 verschillende boeken tegelijkertijd aan het lezen bent? Ik vind het sportbiografieën vind ik ontzettend leuk om te lezen. Maar ik kan ook een boek van Mats Smeets lezen. Of een thriller of wat dan ook. En dat doe je tegelijkertijd? Nou, nee. Ik heb dan 4 boeken liggen met boekenleggers. En dan pak je vandaag dat boekje en dan dat. En dat vind ik gewoon heel leuk om te wisselen van boeken gewoon. En wat bepaalt welk boek jij kiest? De stemming een beetje. Ja, ik vind het gewoon heel leuk. Dus je wisselt veel van stemming? Nou, niet echt. Maar ik vind het wel heel leuk om op bepaalde momenten bepaalde boeken te lezen, ja. Dat hadden we niet gedacht. Ja, dat is echt zo. Stel, je was geen politieagent geworden. Politieman, Ja. sorry. Wat zou u dan doen? Nou, ik heb ooit eens gedaan met een vriend, die was toen in de horeca werkzaam, maar als kok om een restaurant te openen. Maar achteraf vind ik dat een geweldig vak, maar achteraf ben ik blij dat ik het niet heb gedaan. Maar ik had wel heel graag in de journalistiek willen gaan werken. Maar dan wel de serieuze journalistiek, zoals uiteraard Pele Maas TV. Maar dat lijkt me niet de roddeljournalistiek, maar wel de echte kwaliteitsjournalistiek. Dat vind ik heel interessant om dat te volgen. Of politiek verslaggever, dat soort zaken, daar ben ik heel erg in geïnteresseerd. Vind ik ook heel leuk om te volgen. Ja. John, de vorige aflevering was Ferry Grevink hier te gast. Taekwondo. Ja. Bekend neem ik aan. Ja, absoluut. Ja. En Ferry die heeft een zogenaamde doorgeefvraag aan jou gesteld. En daar wil ik heel even met je naar gaan kijken. Dat is goed. John, mijn vraag aan jou is, ik heb zelf deel uitgemaakt van de Defensie topsportselectie. Ik weet dat er ook een politie topsportselectie is. Is daar ruimte voor een Limburgse of misschien wel een Venrayse sporter? Ja. Het gaat erom of dat bij de politie zeg maar topsporters aangesteld kunnen worden. Dit is zo, de politie in Nederland heeft al een aantal topsporters die ook heel succesvol waren op de afgelopen Olympische Spelen in Londen. Als je het dan lokaal vertaalt, politie Limburg-Noord, wat we nu nog zijn. Die vraag is wel aan de orde geweest. Ik moet zeggen dat ik zelf fel voorstander ben om zoiets te doen. Want dat lijkt me ontzettend leuk en het geeft ook een goede PR. Want ook politiemensen, de jonge agenten, moeten sportief zijn. En we hebben heel wat sportieve mensen in ons korps hoor. Hebben we hier in Venray ook een echt talent rondlopen dat jij weet? Ja, dat hebben we zeker wel. Maar dat gaat meer over bodybuilden. Maar dat is wel een echte topsporter. Want als je ziet wat hij Dan hebben we het over? Nou, Stijn Andereg. En dat is een politieagent? Dat is een politieagent hier, een van onze jongste agenten. Maar die doet echt op een hele serieuze wijze bodybuilden. En het is echt ontzettend knap wat hij ervoor doet. Het is ongekend. Of je het nou mooi vindt of niet. Maar ik heb diep respect voor de wijze waarop hij zijn sport beleeft. En het past ook een beetje in het imago van de politie. En het is hier in Limburg-Noord niet door kunnen gaan. En dat had financiële achtergronden. Maar per 1 januari kennen we een nationale politie. En wellicht dat er dan wel, dan hebben we 1 organisatie landelijk. En wellicht dat er wel plaats is voor topsporters. Want dat lijkt me hartstikke gaaf om die in huis te hebben. Wachten wij af. Ja, absoluut. Laatste vraag. Stel je mag echt even dromen. Wat heb je altijd al een keer willen doen? Wat heb je dus nog nooit gedaan? Maar wat is jouw grootste droom? Wat zou je willen? Nou, ik heb wel een aantal dromen. Maar je allergrootste? Ja, nou, dat is een droom die wel eens regelmatig terugkomt. Dat ik ooit eens een keer naar Ierland ga. Ierland, gelet op de omgeving, natuur. Om daar eens in een of ander afgelegen hutje, om daar een boek te schrijven. En dat kan mijn biografie zijn of wat dan ook. Maar dat is een beeld is dat. Als het daar zou zijn, zou ik misschien kapot vervelen. Maar dat is wel een beeld wat ik heb. Ik zou heel graag mijn biografie op papier, maar vooral voor mijn kinderen.
En hoe groot is de kans dat je die droom echt gaat Dat realiseren? weet ik niet, je weet het nooit. Maar het moet ook een beetje een droom blijven. Hè? Maar op zich, als de kans zich ooit voordoet, nou, dan zou ik dat best overwegen. En of dat dan echt Ierland wordt, dat weet ik niet. En Maar, wordt het ook uitgegeven, dat boek? nou, een heel kleine kring. Nou, dan hoop ik dat wij dat hier in Venray te lezen krijgen. Mag ik jou heel hartelijk bedanken voor dit gesprek. Graag gedaan, dankjewel. Dankjewel. Dank je. Dank u wel voor het kijken naar Onder Vier Ogen en ik hoop u volgende maand weer terug te zien. Tot ziens.